Leven, dame, het nam alles van u op, het slorpte u op. Zocht u daarom naar meerdere levens, om dat ene leven, het uwe, mee op te vullen? Wat dan zo'n leven aan levens had u nodig? Het gaf wat u verlangde aan dans, aan dis, aan feest. Aan al de wereldse kortstondigheid die uw leven had meegekregen. Dat leven liet u zich niet ontnemen. U wou het onbesuisde benutten die erbij leek te horen. U kon het naar believen in uw dansen kwijt. Bij alles wat u overkwam, dame, daar hoorde liefde. Het vergaren ervan, het verkwisten ervan. En wat het u heeft bijgebracht, fris en wild bloed, vrolijkheid, dans, ach liefde, was u tot stommelijk. Bij al dat rijkelijke onbesuisde viel u wel eens. Sommigen lieten u in de steek, sommigen liet u in de steek. Dame, de dans die de dood is, hebt u niet kunnen ontspringen. U bent waar niemand u nog ziet, waar niets is te zien, waar enkel niets hoeft. U mag weer zijn wat u was, wat u aan schrale onbesuisdheid bezat. U vindt er uw glitterjurken terug, uw fekenjuweel, uw diadeem. Uw schoenen met hoge hakken. Maak u nu zonder talmen klaar. Stap de dansvloer op van de stilte waarin u zich bevindt. Verzin de muziek. Haal de juiste passen op. Waag u opnieuw aan sierlijkheid. Lok het spieren uit. Het zweven. En herdenk, dame. Herdenk de tijd die er voor u niet langer is.